Eerste padje. Oké, 1. Oh, nice. Nice. Oh, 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 nice. Backflip. Ja, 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 yes. No-hander. Double. Oh, backflip. Frontflip, frontflip. Backflip. Oeh, maar nog net. Oké. Druk de backflip. Druk de whippie. Druk de mooie whippie. Gewoon een jumpje. Frontflipje. En een mooi. Ja, ja. Ja, nee, ik haal hem niet. Kak. Gewoon laatste potje. Oké, hup. Ja. Ja. Oh, die concentratie hier. Hup, met frontflip. Oh, backflip. Backflip. Oh, ik zat erop. Ik haal hem nog. Yes. Yes. Yes.